RTV NOF. Zomerradio. Hey, goedemiddag Martin. Hi, is het weer dan net zo mooi in Strijdsterveen als hier? Jo, het is hondsbenauwd. Het is hondsbenauwd. Nou, hier is het lekker koud. Ik heb een trui aan, want de airco staat hier lekker aan. Ja, ik heb net dan Lisanne al gevraagd of ze een beetje wilde wapperen, maar dat wil ze niet doen. Met de lange haren. Of met jurkje. Ja, kan ook nog. Hey Ferdinand, volgens mij heb je een enorm mooi bos bloemen in je handen. Ik heb een ongelooflijke mooie bos bloemen in mijn handen. Ja, moet ik het een klein beetje beschrijven? Nou, doe eens. Ik ben wel benieuwd wat we weggeven. Het is groen. Nee, dat is gekkigheid hoor. Maar mooie zonnebloemen erin. Oh ja. Ik zie nog wat ladies zitten. Ik zie wat, jeetje, hoe moet je het omschrijven? Er Rozen. zaten ook besjes in of zo, zag ik. Ja, bessen. Niet om te eten hoor. Nee. Ah, oké. Nee. Nou, wat ons betreft mag jij een gang gaan maken. Ja, dus daar hangt een bord van 80 daar aan de deur. Ik neem aan dat dat niets met de snelheid te maken heeft. Nee hoor, nee. Maar daar moet je wel zijn. Ja, het is het goede adres inderdaad. Het is het goede adres. Nou, ik ga eens even kijken of meneer thuis is. We gaan in onderwijs naar Paken en Beppe van Manouk. Maar dan in het bijzonder naar Paken. Ja. Man Paken, die is joh 80 hier worden. 80. En dat is een hele leeftijd. Ja, een mooie leeftijd. En, nou, Manouk. De bel gaat klinken. De bel gaat laten klinken. horen. Nou, dan houden wij ons stil. En nou maar hopen dat hij open doet natuurlijk. Ja, en ons rennen we achterom Manouk, toch? Dat kind toch gek? Ja. Oké. Ja, maar ik ga ervan uit dat hij open doet. Ja, nou, misschien zitten ze wel buiten, je weet het niet. Ja, dat zou ook nog kunnen, ja. Zullen we stiekem achterom lopen? Nou, lopen stiekem achterom. Bij de voordeur. Staat hij net bij de voordeur, dan sta jij net achter. Manouk, in Ja, dit soort maar niet bij de situaties voordeur. vregen we altijd even, ben ik naar hoen, we hebben rekening met horen. Oh ja. Nee? Oké. Dat ga ik ooit een keer meemaken. Toen Ja. vreken we het nog net inderdaad. Dat toen, ja. Hij komt eraan. Nou, meneer komt eraan. Oké, spannend. En dit is mevrouw Venema, neem ik aan. Ja, mevrouw Venema, ja. Dus uw man is wel thuis. Ja, ik zei net al gekscherend. Dat heeft niet met de snelheid te maken, hè, die 80. Is 80 jaar geworden. Meneer Venema, mag ik u even uitnodigen om naar buiten toe te komen? Oh, Hij staat vol verrast. Vol verrast. Ik heb geen nieuwe auto bij me hoor. Ook geen envelop. Hoeft ook niet. Nee, hij kan genoeg, die heb ik al genoeg. En geld heb ik ook genoeg, wat moet ik dan meer? Oh, dan kan ik wel wat lenen. Ik heb een mooi bloemetje voor u. Nou, dat is mooi. Ja, nou moet ik even in mijn oortje vragen van wie die afkomstig is. Manouk. Van Manouk. Van genoeg, ja. Ja, namens Zomerradio, namens RTV NOF wil ik u dit bloemetje aanbieden. Mooi. En dat hij een mooi plekje mag krijgen in het huis. Als de paken, Cesar. Ja, de paken zeggen, hè. Ja. 80 jaar bent u geworden? Nou, dat staat er geloof ik op, hè, hier. Ja. Ik zei net tegen uw vrouw, dat heeft niets met de snelheid te maken hier natuurlijk. Nee hoor. Nee. Geniet u een beetje van het mooie weer. Och, maar, mooi. Heel mooi, ja. En de cadeautjes? Och, is volop. Ja, volop, ja. Vertel eens. Ja, vertel eens. Dat doe ik maar niet. Kan je niemand voor de kop stoten? Nee. Nou. Mocht je wat vergeten? Vanmiddag komen de meesten nog, hoor. Ja. Ik zie ook een kleinkind staan daar. Een kleinzoon? Oh, ja. Zal we die er even bij halen? Ja. Kom maar. Zijn nou toch gezellig? Maar komt er ook nog even bij. Dat ben je naar de jongste. Hey, is het een beetje een leuke paken? Zeker, heel erg leuk. Wat is leuk? Nou ja, gezellig, altijd vrolijk. Ja. Gewoon heel leuk. Dat is het belangrijkste, altijd vrolijk. Ik ga u een hele fijne dag wensen. Mooi. Namens Zomerradio, namens uw kleindochter natuurlijk. Ja. En namens alle kinderen en kleinkinderen. Mooi, ja. En geniet van het mooie bloemetje. Dat doen we. Ferdinand, wilde je ook nog wat zeggen tegen Manouk? Want Manouk die luistert mee, hè? Want die hangt aan de telefoon nog. Manouk, jij Ja? hangt aan de telefoon, hè? Klopt. Paken. Hoe is het daar? Goed. Maar Wat zei je? het goed is, kan Paken het net weer omjaren, Manouk. Dus dat is... Ja, ik ken wel waarom, Jaren. Ik ben gewoon. Zet de koptelefoon op. Ja. Paken, dan maak je nog even wat zitten zien, Manouk. Want die had je in de blomke jong krijgt. Nou, dat bloempje is heel mooi. Ja, Nou, mooi zo. ja heel mooi. Ja, we komen weer Jordi aan zo wel, hè? Manouk, de maar gauw Ja, heen. ik kom er om, hè. Oké. Ja, oké. En Paken en ik gefeliciteerd van u, hè? Hier uit de studio wij. Ja, wees. En een mooie